Goedenavond iedereen. Goed, even kort mezelf voorstellen. Ik ben verbonden aan het team van de proefhoeve Bottelaren Hoogent UGent. En je ziet daar ook een aantal mensen staan. Joost, ik ga misschien even onderbreken. Moet je misschien uw scherm iets kantelen, want we zien zo een deel van uw hoofd. Voilà. Is dat beter zo? Ja, dat is perfect. Dankjewel. Dat is goed, gewoon in ja, dus een aantal andere mensen hebben daar ook in de voorbije jaren ook meegewerkt aan proeven in verband met eiwitgehouden gewassen. Hè. Dus dat wil ik zeker, moet ik zeker vermelden. Als ook een aantal collega's van andere instellingen hier vandaag ook in Luc Sobrie, Jonas Klaes, die de kaassteker van Inagro, maar ook Alex de Vlieger, Johan de Boever van Ilvo, die ook in het kader van tal van demoprojecten hebben geparticipeerd en waaruit samen hebben gekomen tot informatie die nu komt. Ook kader natuurlijk binnen de werking van het Landbouwcentrum Voedergewassen en het Landbouwcentrum Granen in kader van tal van demoprojecten. Goed, we gaan het potentieel trachten toe te richten van die eiwitgehouden gewassen. De regeling zelf binnen de pre-eco is al gesitueerd door Marleen daarnet. Daar ga ik niet meer op ingaan, dus waarop gaan we focussen? Dus de vlinderbloemigen uiteraard. En we kunnen eerst en vooral toch stellen dat dat een duurzame keuze is. In het algemeen, en we zeggen dat al jaren. Je moet rekenen met vlinderbloemigen in je bedrijfsvoering te integreren, kan je toch kunstmest gaan besparen. Hè? Dus dat is belangrijk. Door de werking van die rhizobiumbacteriën, de symbiose, krijgen we daar toch een mooie aanbreng van stikstof. En produceren we dan op die manier ook lokaal ons eigen eiwit. We zien dat we voor het volgewas ook een hogere opbrengst, dat is in literatuur en een tal van proeven beschreven, kunnen optekenen voor het volgewas. Als je graan gaat verbouwen na rijnteelt van vlinderbloemigen, komt dat zeker naar voren. Een betere vruchtwisseling, een betere bodemstructuur. En die hogere teeltdiversificatie die je dan zo integreert. En dan denk ik eigenlijk vooral ook aan de mengteelt van vlinderbloemigen met granen. Dat integreren in, op bedrijven die ook met vee zitten en die zoeken ook naar voldoende ruwvoeder. Blijkt dus duidelijk uit de drogere jaren die we dus tot vorig jaar toch gekend hebben, dat die risicospreiding toch wel nodig is. En dat we eigenlijk ook wat meer gewassen willen zien die ook meer het vocht gaan gebruiken tijdens dus de winter en het voorjaar. Dus echt wintergewassen, winterteelt van vlinderbloemigen of inmengteelt, kunnen brengen met zich mee dat we eigenlijk dan, eigenlijk voordat die zo hoge zomerdroogte eraan komt, hebben we eigenlijk al onze droge stof geproduceerd. En dat is, goed, zijn we bij een TelCV ook duidelijk met bezig en is toch ook een aandachtspunt en een troef. De energiebalans wordt beter en dat wil zeggen, we gaan minder fossiele energie en lagere emissie met zich meebrengen. Wat in het kader van de broeikasgasproblematiek toch ook mooi meegenomen is. En uiteraard is het een bijdrage tot de biodiversiteit, de planten op zich, maar ook ze zijn door het bijenvolk ook sterk geheerd enzovoort. Je kan daar op het internet een mooi YouTube-filmpje van raadplegen, die ook in een van de vorige projecten een keer tot stand kwam, waarin dat een imker eigenlijk ook meer toelichting heeft op dat vlak. Goed, over welke vlinderbloemen we spreken is voor een deel al toegericht, maar ik ga er nog een beetje opnieuw op in, om het ook wat beter af te bakenen. Dus de vuilbonen uiteraard en de erwten voor droge en deegrijpe oogst. Je ziet het eiwitgehalte van beiden. U altijd onthouden dat een vuilbonen op zich wat hoger zit. Hè, tussen de 24 en tot 33 uitzonderlijk. Hè. Maar goed, dat is eerder uitzonderlijk. Dat zijn de extremen die wat naar voren komen. De erwten zitten zo wat lager. Rond tussen de 22 en 26. Dus droog en deegrijpe oogst. In principe erwt ook voor menselijke consumptie. We denken aan die nieuwe kapucijner erwten en die nieuwe zaken die zo hier en daar een keer beginnen op de voorgrond komen. Soja staat er eigenlijk ook bij. En we denken dan vooral dan wel voor de menselijke consumptie. Kan je contract vastkrijgen, is het een meerwaarde natuurlijk. Heb je dan nog een extra ondersteuning. En goed, komt het niet goed in een nat jaar om het hem toch droog te oogsten, dan heb je nog altijd de mogelijkheid om zelfs hem in te kunnen. We hebben daar informatie over, maar we gaan er niet verder op in vanavond. We hebben dat ook al een keer getest. En het kan zeker omdat bijvoorbeeld samen met maïs of met graskuil nog op het einde van het seizoen op een benut te krijgen. Als je het echt niet meer afkrijgt omdat het te nat is en dat we de soja niet droog genoeg raakt. Droge oogsten fasciolusbonen staan er ook bij. Pas op, we zijn hier niet aan het spreken over de groen geoogste variant. Dus die we kennen als groenten, dat zijn ook fasciolusbonen. Maar eerder de type voor de droge oogst.
En we denken meer aan die menselijke consumptie dan. Hè, en daar zijn ook stelletjes aan schoorvoeten, komen dat ook hier en daar op bedrijven. Er is in die sector ook wel beweging in het kader van ja, de trend naar meer plantaardig eiwit. Dan uiteraard de mengteelden met die vuilboen en die erwten. Quinoa staat ook op de lijst. Ik wil toch nog even ook wat plaatsen. Ja, wat staat dat daar te doen tussen die andere vlinderbloemige gewassen? Quinoa bevat de hoogste zaden. Bevatten tussen de 15 en de 17% ruw eiwit. Wat wel een stukje meer zit, is dan granen. En kun je op die manier toch als een eiwitbron voor de menselijke consumptie gaan beschouwen. Pas op, ik wil je toch waarschuwen, we hebben er ook al een jaar of drie ervaring rond opgebouwd, dat het geen eenvoudige teelt is. En u daar onbezonnen of zonder voorbereiding instorten, zou ik niet direct overwegen. Je moet trouwens ook contracten kunnen versieren. Gaan we dan ook hier niet verder bespreken. Ik wil er ook aan toevoegen dat oogst als hakselgraan, HPS, in principe ook aan. Hè? Dus naast die deegrijpen of droge oogst, we komen daar nog op terug. Je moet het aangeven als hoofdteelt, dat is de bedoeling. Het is niet combineerbaar met ecologisch aandachtsgebied, althans niet. Dus het kan misschien nog dat er eventueel nog een groenbedekker na komt. Hè. Dus als we de winterteelt van vlinderbloemen beschouwen. Maar goed, dat zal nog moeten verduidelijkt worden. Die 600 euro per hectare, goed, dat klinkt zeer aanlokkelijk. Maar dat is ook zeker niet zeker. Als iedereen allemaal op die pre-eco-regeling gaat intekenen, dan is het niet zeker dat dezelfde hoogte van bedrag gegarandeerd wordt. Hè. Daar moeten we toch altijd realistisch over zijn. Fytoproducten kunnen ingezet worden. Dus dat is toch ook belangrijk om te weten. Dus goed, we komen daar nog op terug. Wat zijn de voornaamste teeltechnische aspecten van erwten en vuilbonen? En daar even toch over uitweiden, want het is toch belangrijk dat we dat eventjes in de picture plaatsen. Het is geen teelt zoals we maïs telen. Dus het is een teelt die toch wel wat complexer is. En die ons een klein beetje, we moeten ons een beetje als instelling, als een akkerbouwer opstellen. En het vanuit die benadering trachten maximaal goed te doen. En de verschillende deelaspecten goed te verzorgen. Nee, dan begint al met een goede bodemstructuur. Met de bekalking op tijd en stond uitvoeren. Nee, ook de vruchtwisseling is toch ook belangrijk. Dus onbezonnen daar te veel mee, dat te veel gaan telen is ook zeker geen aanrader. Er hoeft geen extra inoculum toe dient worden, wat bijvoorbeeld bij luzerne wel nodig is, maar bij dus erwten en vuilbonen niet nodig is om te gaan enten met rhizobium. En dan heb je die zaaigoed, dat kan in twee perioden. We hebben variëteiten die eerder geschikt zijn voor de voorjaarsteelt. En dus eind februari tot begin april, als omstandigheden goed zijn, kan je dat al vroeg zaaien. De zaaidichtheden staan daarbij, maar altijd het aandachtspunt natuurlijk, dat je de 1000 korrelgewicht moet opvragen bij de fabrikant om de juiste hoeveelheid in kilo's te bestellen. Je ziet dat serieus kan variëren. Bij vroege zaaien zeker diep genoeg zaaien om de vogelschade te beperken. En dan gaan we naar die winterteelt, die een iets nieuwer fenomeen is, die we nog maar sedert de jaren 2014-15 eigenlijk kennen in Vlaanderen. Waarbij dat we eigenlijk, we hebben enerzijds de wintererwten, dus waar we zeer goede vorsttolerantie hebben, en anderzijds ook de vuilboon, die we door ze wat dieper te gaan zaaien, eigenlijk ook goed de winter doorkrijgen. En dat die diepere zaai, pas op, dat is 7 centimeter diep en dat vergt toch wel aangepaste mechanisatie. Dus op een zwaarder grond is dat bijna niet te doen met een gewone klassieke zaaimachine, zoals je hier in de foto ziet. Dus daar moeten we toch even op stellen. En dan is het eerder belangrijk van misschien uw toevlucht te nemen tot precisiezaai. Is het eigenlijk hier in beeld enerzijds de Kverneland Optima machine in beeld. Het is eigenlijk een machine die zaait op 37,5 tussen de rijen. En, en die gemakkelijk tot op die 7 centimeter gaat. Gislaine de Kweker was eigenlijk een heel creatieve, inventieve landbouwer uit het verre de Moeren, het verre westen van Vlaanderen, die een zaaimachine ombouwde, dus een maïszaaimachine ombouwde om ook op die 37,5 te komen. Hij ziet ze hier gemonteerd dus aan zijn rotor-eg combinatie op de polder. Dus hier zie je het beeld van dat veld en dan na de winter. Die man zet er verschillende hectare vuilbon al vele jaren in, dus in het kader van de agromilieumaatregelen.
Dit is ook een machine waar we nog op terugkomen. Dus ook voor de mengteelt die zeer geschikt kan zijn. De zaaidichtheden zijn daar net al aangegeven wat er eigenlijk de minimale zaaidichtheden vereist zijn. Dus die helden ook in de mengteelt. Dus toch even opwijzen. Belangrijk, na de zaai van zeker ook de vogelafweer niet uit het oog te verliezen. Of je komt van een kale reis terug. Dus voor de erwten is het vooral de duiven die nogal berucht zijn. Terwijl het eigenlijk voor de velboon eerder kouwen, kraaien en histen. En de histen werd er nog melding gemaakt toch van serieus schade door meeuwen. Wat wij in Bottelaar nog niet gezien hebben. We hebben ze al op ons velden gezien, maar nog niet echt in die mate dat ze schade deden. Maar goed, we moeten ermee bezig zijn. Een imitatieroofvogel is een aanrader. En dat een keer af te wisselen met bijvoorbeeld een scary man. Of eventueel als je nog een keer een kanon kunt plaatsen en een vergunning kunt krijgen in een landelijk gebied, is dat zeker ook een keer interessant. Systemen afwisselen is altijd ook belangrijk, want die beesten zijn toch o zo slim om u uiteindelijk dan toch te slim af te zijn. Goed, dan komen we tot bemesting. Oké, stikstof is daar niet nodig, dat weten we. Bij de rijnteelt. Wel basis voor fosfaat en potas. Onkruidbestrijding, belangrijk is toch wel teelten. We moeten daar toch ook de nadruk aan geven. Je ziet hier bovenaan rechts in beeld. In een van onze demoprojecten dan toch een keer getoond dat zonder onkruidbestrijding het eigenlijk bijna niet mogelijk is om vlinderbloemen te telen. Goed, je kunt die toevlucht nemen tot mechanische onkruidbestrijding. Biotelers slagen daarin. Die rijenzaai brengt met zich mee, zeker als je naar die 37 alfa, dat je ook wel wat kunt schoffelen bijvoorbeeld. Je kunt beginnen met wiedeggen en schoffelen. Is mogelijk in die teelt, als je dat met kennis van zaken doet. Maar het is ook niet eenvoudig hoor. En zeker als we naar de winterteelt gaan, waar dat we toch in natte omstandigheden zitten. Vandaar dat een bodemherbicide toch wel een goede start is. Op Phytoweb vind je daar meer info rond. En je kan dan ook nog een correctie uitvoeren naar dicotillen en ook wat een beetje naar grassen toe. Met de Corum Dash, dus in het voorjaar. Ziektebeheersing, botrytis sclerotinia, kan daar niet in detail op ingaan, maar zijn twee pathogenen die zeker in natte omstandigheden wel wat schade kunnen geven en die we in conventionele teelt toch zeker willen behandelen rond het stadium van de bloei. Dus en dat is ook zo voor de plaagbeheersing. Heb je toch wel de naam aan, moet je de aandacht aan. Je moet naar je teelt gaan kijken en observeren in het kader van IPM toepassen wanneer het nodig is. En we denken dan eigenlijk voornamelijk aan de bladrandkever bij de erwten en de veldbonen allebei. Je ziet het schadebeeld hier onderaan midden in beeld. Toch wel al wat vroeger kan gebeuren voor de bloei. Tot 6 blad. Dus is de schadedrempel gedefinieerd en moet je dan soms al een keer behandelen. Maar het is eigenlijk vooral de ertepeulboorder en de bonenkever die in de boontjes om de erten zo gaatjes kunnen gaan maken. En die al grote schade toch met zich meebrengen. En goed, we kunnen die schade gaan monitoren met een feromonenval. Dat bestaat dus, mensen van Inagro doen dat sowieso in de conventionele erwtenteelt. Dus is daar informatie over handen en in functie daarvan kunnen we dan gaan behandelen. Maar goed, we moeten sowieso al dikwijls voor die botrytis sclerotinia in de bloei behandelen. Zodanig dat het dan eigenlijk meestal in de praktijk zo is dat we dat ook dat insecticide dan gaan bijsteken. Verder belangrijk van te vermelden, groeiregulator is dan nodig om een halmverkorting te doen. Dat is eerder uitzonderlijk als je echt een heel zwaar gewas dreigt te hebben. En sommige landbouwers kunnen het toch niet laten van toch nog te gaan bemesten. Of dat er te veel reststikstof nog in de bodem is. En dan heb je een te zwaar gewas. En uit onderzoek dat we gedaan hebben in het kader van het LCG blijkt dat een behandeling met modus voor de veldbonen dan bij het begin van de bloei toch een en ander kan vrijwaren en goed als noodmaatregel kan ingezet worden. Maar normaal standaard gaan we dat zeker niet doen. Op de teeltfiches vind je, dus die online beschikbaar zijn op de sites van LCV en LCG, vind je nog meer informatie. Nu, een geleerde veldboon moet je ook niet over panikeren. Dus met maïdos vandaag de dag, met arenlichters hier midden in beeld, komt een gewas zoals je dat hier nu in de foto's ziet,
zeker nog, kan dat nog zeker geoogst worden. Hè? Dus dat is natuurlijk de markt, dus ik kan dat niet zo snel rijden als bij een gewone rechtopstaande graanoogst. Maar dat lukt toch, hè? We hebben toch die ervaring en de proef over Botlaren. Goed, beslis je als landbouwer dan toch van nee, ik ga voor de GPS-oogst. Ik wil een eiwitrijk ruwvoeder, hè? Vooral ruwvoeder, maar pas op, het eiwitgehalte zal dan ook niet zo hoog zijn. Het is dan een echte ruwvoederteelt, dan is dat uiteraard ook mogelijk. En we hebben een aantal machineconstructeurs, en zeker te vermelden is de Direct Disc bij het bedrijf Klaas, die daar internationaal ook onbekend is, die heel vlot, zelfs gelegerd materiaal, zeer mooi gaat binnentrekken en hakselen. Maar ook een camperback hier dan rechts in beeld. Dus bepaalde camperback, dat is wel een discipline die door de loonwerker toch wel goed. En de instelling is niet onbelangrijk om het ook succesvol in de kar te krijgen. Hè, met ook voor andere constructeurs. In de biolandbouw is er daar ook veel ervaring rond opgebouwd. Hè. We komen nog even snel terug op de voederwaarde later. Dan even nog de oogst en bewaring van de droge component. Je ziet het hier in beeld. Goed opletten, op tijd zijn met de oogst. Goed de zaken volgen, het vochtgehalte. Je hebt dat voordeel dat zeker bij een veldboon, dat je dat goed, als die droog is, hebben we dan een paar dagen wat slechter weer. Dan, en vooral als het een beetje droog, kun je eigenlijk op het veld. Veldboon moet je nog niet in het eerste van de dag doen. Beter dikwijls nog voor de middag nog beginnen. Hè, want als het te droog is, kan je dan eerder wat schade ondervinden. Goed, je moet ook niet noodzakelijk gaan oogsten. Je streeft natuurlijk naar de droge oogst. Maar eigenlijk de deegrijpe oogst, hard deegrijpe oogst, is zeker ook een middel om het product dan uiteindelijk ook te gaan verwerken. En wat dat dan ook gebeurt. Hè. Men gaat bijvoorbeeld in deze lijn links in beeld het materiaal gaan pletten en in een worst steken. Hè. Of we gaan het via het CCM-procedure, hier rechts in beeld, met een CCM-molen, maken we er meel van en steken we het bijvoorbeeld in balen, zoals gebeurt op het bedrijf van Herman Douwe. Hè. Dus in Sint-Nieuwezouten, die daar toch ook een voorloper is op dat vlak. We spreken dan van een vochtgehalte van rond de 25% à 35%. Hè. Blenderbloemigen, goed, een interessante teelt, maar wel met een veel hogere opbrengstspreiding die we dan dat we kennen bij granen. Daar moeten we mee leren leven. Hè. Dus en uiteindelijk is de tegemoetkoming van de Vlaamse overheid daarin, van de pre-eco-regeling, ook een zekere buffer die je over jaren kunt opbouwen, maar je ziet dat die opbrengsten wel nogal wat kunnen variëren. Hè. Met cijfers hier over een lange periode verzameld, met uitersten tussen ja, de 1500 kilo, 1300, 1500 kilo en de 7500 kilo, als we spreken over de zomerveldboon of de winterveldboon. Je gaat zeggen, ja, die winterveldboon, waarom moet je dat zetten? Dat brengt toch niet meer op? Wel, dat zijn de uitersten. Gemiddeld genomen hebben we toch 1000 of 1500 kilogram meer. En dat is bij de erwten eigenlijk ook zo. Hè? Dus die trend tot hogere opbrengst bij de winterteelt. Hè? Wat we zelfs nog tot hogere opbrengsten al opgetekend hebben. Hè? Dus dat is voor de veldboon en de erwt. Goed, we moeten zeker nog een keer de aandacht vestigen op de mengteelten met die, van die vlinderbloemen met die granen. Waar we toch een aantal voordelen hebben, iets minder risico. Hè? Omdat je daar een soort buffercompenserend vermogen hebt, een mooi samengaan van beide planten. En in die bodem speelt er ook iets heel eigenaardig en interessant intrigerend op, die we zeker nog niet 100% kennen. Tussen die twee soorten, die uitwisseling van nutriënten tot van stikstof naar die plant, naar die graanplant toe. De veld, de bonen zeker, dat is een gekend fenomeen. Centraal in beeld zie je dat die ook wat korter zijn onder een dus in een mengteelt met graan. Dat bleek dit jaar zeer duidelijk hier in deze foto ook in onze mengteelt tarwe velboon, waar dus de velbonen in de mengteelt totaal niet gelegerd waren en dat wel waren in de rijnteelt. Dus oké. Minder onkruid ook. Je kunt het in een bioteel is dat ook een gekend fenomeen. Ook door het feit dat je natuurlijk die mengteelt hebt, een betere bodembedekking, wat ook een meerwaarde is, maar ook even goed in de conventionele teelt. We zien hier een paar voorbeelden. De velbonen triticale. Met ook een keer resultaten van een proef waar je de aandelen ziet die we dan finaal oogsten in 2018. En je ziet naarmate dat het aandeel bonen hoger wordt. Natuurlijk ook je eiwitgehalte een stukje gaat stijgen, maar je gaat nooit hetzelfde eiwitgehalte hebben als van de rijnteelt. Dus goed, je moet nog wel, hier in dit geval was dat duidelijk, 5 tot 7% inboeten aan eiwitgehalte.
Hier dan de velbonentarwe met ook ongeveer vergelijkaardige opbrengsten dit jaar. Het zijn eigenlijk al zo wat bruto opbrengsten van dit jaar, nog niet gecorrigeerd voor het droge stofgehalte. Maar ik geef u toch al een keer een aanduiding in welke richting dat we dit hadden dit jaar. Velbonentarwe dus wel heel goed dit jaar, meegevallen als teelt. En dan erwte herfst. Komen we dan een stukje vroeger. We kunnen wat vroeger oogsten met een winterherfst, combinatie met een wintererwt. Ook zeker mooie resultaten te halen. Hè. Dus, en we zijn dan ook een stukje vroeger weg van het veld. We hebben geoogst dit jaar rond 14 juli, maar het was inderdaad een nat jaar. We hadden dat even goed in normale omstandigheden nog bijna 14 dagen vroeger kunnen doen. Hè. Dus erwten triticale is ook een mogelijkheid, maar daar zou ik zeggen eerder als GPS. Dat is het fameuze HR-type, want daar is die synchrone afrijping natuurlijk een uitdaging. Een ert rijpt normaal vroeger op, maar zo'n HR-type die groeit vegetatief langer door. Maar onder invloed van de wijzigende fotoperiode gaat hij dan toch over naar de rijping en komt hij zo gelijk aan met de triticale. Goed, dat is een match tussen met triticale, een goede variëteit die bij elkaar passen dit jaar. Hebben we slechte ervaring, want we hadden een nieuwe variëteit, de asteroïd, waar de synchronisatie zeer slecht wordt. Ja goed, wij kunnen dat tegenkomen met proeven, maar we wensen dat de boeren niet toe. Dus laat bekijk dat eerst goed of dat die match uit meerjarige proeven eruit komt. Voorbeelden van zaaidichten ga ik niet op ingaan. Je ziet het hier, en kan het altijd terugvinden. Moet je natuurlijk gaan aanpassen, maar ook altijd in achterhoofd houden dat we die minimale wettelijke vereiste zaaidichtheid wel kunt garanderen van uw eiwitcomponent. Hè. Voor de teeltechniek ga ik vrij kort zijn. Ja, de zaai is dan een heel belangrijk. En de zaai is geen zo'n evidente, want het gaat over planten, hè, soorten met een verschillende korrelgrootte. Dus met dezelfde zaaimachine krijg je dan niet rond. Dus je moet de zaaimachine hebben met twee verschillende bakken. Minstens, en dat is bijvoorbeeld dus Gert Annendijk, die is de man die daar in geïnvesteerd heeft en die op verschillende bedrijven in Vlaanderen al aan het zaaien geweest is. En je ziet hem hier in actie. Dus ik kan dus met die machine perfecte velbonen op 7 centimeter steken en dus gaan combineren met het graan. De bemesting, ja, daar moet je wel gaan bemesten natuurlijk, omdat je graancomponent, die gaat toch wel wat eten tekort hebben anders. En daar hebben wij de ervaring van een 30 tot 60 eenheden via kunstmest in 1 of 2 keer. Ofwel ook gaan de biotelers dan via een sleepslangensysteem aan de gang. Onkruidbeheersing via chemie is de moeilijke daarin. We hebben in feite alleen de stomp, waar we die herkenden zijn beide gewassen. En die we kunnen inzetten in het najaar voor opkomst bij voorkeur. En waarmee we dat we toch een basisonderdrukking kunnen krijgen. En de rest moet de planten daar zelf voor zorgen. Goed, het is toch wel in de conventionele teelt een aanrader. Goed, de biotelers werken daar dan met het Wiedeg en halen daar wel ook goede resultaten mee. Dus ik zie het ook in beeld of dat ik het nu al vernoemd heb. Dus ja, ik kan er ook met rundermengmest ook die, en dat gebeurt in de bioteelt. Dus dat zie je in beeld. Goed, wel zou ik zeggen, zowel in conventioneel als in bio, ga daar niet op percelen met een zeer hoge onkruiddruk. Om dan ook ontgoochelingen te vermijden op dat vlak. Goed, je ziet hier nog een keer het resultaat van hoe dat de teelt verliep in het jaar 2019 bij Herman Douwe. Dus Herman is een bioteler, maar die toch wel in die teeltcombinatie een hele expertise heeft opgebouwd. Goed, alles staat of valt natuurlijk altijd met de kostprijs. En ik wil toch even illustreren dat ja, eiwitgewassen telen en met zijn nu cijfers van 2017, maar het is eigenlijk nog altijd van toepassing. Waarbij dat we gerekend hadden aan een opbrengst van de 5600 kilogram voor de wintervelbonen. We gaan niet in detail in, maar dat zijn zo gemiddelde kostprijzen. Waarbij dat we dus goed, kunnen stellen natuurlijk dat we, als we daar geen premie voor hebben, dat het saldo negatief wordt. Want het is geen goedkope teelt, het is een akkerbouwteelt, er zijn een aantal maatregelen nodig. Goed, bij een iets lagere marktprijs die we vandaag nog altijd kennen, want dat is ook een gewas dat niet zoveel verbouwd wordt, waar dat er geen echte markt in is en dat soms ondergewaardeerd is, kom je dus tot zo'n negatief saldo. Dus heb je natuurlijk die premie die via de pre-regeling voorzien is, dan kunnen we natuurlijk wel een mooi saldo tonen. Dus dat is als je het gewoon verkoopt als graan. Dus maar wat doe je? Hoe moet je het dan bekijken als je het doet, als je het zelf verwerkt op je eigen bedrijf? En zeker voor de mengteelt, want dat moet ik nog een keer eraan toevoegen. Als je naar een mengteelt gaat natuurlijk, dit is een product dat je niet in de veevoedersector kunt gaan afzetten als je dat droog oogst.
Daar moet je gaan verwerken op je bedrijf. En daar spreken we dan van de krachtvoederwaardeprijs. Waar dat we eigenlijk de VEMS en de DVE die in het product zitten, gaan valoriseren. En als je het zo gaat rekenen wat de krachtvoederwaarde is van een hectare veldbonen aan die opbrengsten, dan kom je aan die 1200 euro's. Maar goed, dit is ook een negatief verhaal. Hè. Natuurlijk, als de sojaprijzen hoog zijn, dan gaat dat er iets beter uitzien. Maar goed, daar is ook die 600 euro weer welkom om toch tot een saldo te komen. Hè. Een aantal veevoedkundige aspecten moeten we zeker ook aanhalen om toch te illustreren dat we toch met een interessant product zitten. Ik ga het vooral hebben over rundvee. Maar ik wil, voordat ik ermee start, even op wijzen dat we zeker ook met die D-grijp geoogste in veldbonen en erwten, dat eigenlijk een interessant voeder kan zijn voor eenmagen. En dat verwondert u misschien, want velen onder u zullen weten dat er daar ook antinutritionele factoren in zitten. En voor rundvee is dat eigenlijk van ondergeschikt belang, omdat we die penswerking hebben die dat allemaal buffert. Maar voor eenmagen is dat toch een factor om mee rekening te houden, en zeker bij kippen. En wat is nu gebleken uit een onderzoek waarin dat we meegewerkt hebben met Inagro en Ilvo, bij het project Kuilleg, dat eigenlijk door het inkuilproces dat in feite die ANF's serieus zakken en daar zijn er mooie proeven en resultaten behaald bij legkippen. Hè, onder leiding van Marta Lorenko op het ILVO. Dus het is zeker ook een interessante eiwitbron voor eenmagen. Goed, voor herkovers is zo, dus ja, wel belangrijk, je moet er niet mee beginnen met die teelt, als je zelf al serieus met ruwvoeder tekort zit. Hè. Want goed, zorg dat eerst dat je voldoende ruwvoeder hebt. Dus het is, moet bekijken, echt als een, vind ik toch, als een krachtvoedervervanger, wat niet wegneemt, daarnet toen ik zei, diversificatie, niet alles op maïs en gras zetten, dat blijf ik bij, pas op, hè. Het past ook in dat verhaal, maar het is minder aangewezen, laten we maar zeggen. Hey, dus, maar toch, hey, het kan zeker. Hey. Dus risicospreiding. Het vervangt krachtvoeder. Maar pas op, het is ook een zetmeelrijk product. Je ziet dat hier in deze tabel. Hey, als je het zetmeelhalte bijvoorbeeld vergelijkt met tarwe, deze kolom. Dus zeker in je voeding ook mee rekening te houden. Maar qua DVE, zowel erwt dan veldboom, komen op uit op 120, 126 per kilo droge stof. Dat gaat soms wel richting 130 per kilo droge stof. Maar goed, reken afgerond. Ja, wat is dat? Dat is eigenlijk voor 2 liter melk. Dus dat is eigenlijk 1 kilo. Ja, dat is bijna vergelijkbaar met evenwichtig krachtvoeder. Pas op, je moet dus daar ook nog mineralen voor bijkomend geven. Als je dat als krachtvoeder gaat vervangen natuurlijk aan je dieren. Maar het is toch wel belangrijk om erop te wijzen, dat zijn geen eiwitcorrectors. Je kunt daarmee evenwichtig krachtvoeder vervangen. En bij mengteel heb je dan ook soms nog een beetje een lager eiwitgehalte. Dus moet je ook een klein beetje mee rekening houden, maar dat zal ongeveer in de buurt komen. Belangrijk is te vermelden dat je geen processing doet. Je moet niet gaan toosten, eerst een olie er gaan uit dan, zoals we dat kennen bij soja, hè. Waar dat dan wel nodig is. Dus dat is van belang om te vermelden. Goed, je ziet ook de sojaboon, dat is eigenlijk van DVE, dat is vergelijkbaar met veldboon en erwten, maar door natuurlijk volledig die olie eruit halen en de processen, kom je natuurlijk aan een hoog DVE-gehalte. Dus goed, wat is dan het effect van toosten? Want daar heb ik nog niks over gezegd. Je kan wel opteren om te toosten. Hè. En toosten is een proces dat nu zijn intrede aan het doen is, onderzoeksmatig door in projecten de voorbije jaren, van de partners die hier aangegeven staan, is eigenlijk wordt eigenlijk op hoge temperatuur gebracht, warme lucht aan niet minder dan 280 graden, die uiteindelijk in kern, op de kern die 115 graden gaat creëren. Hè. Dat is het streefdoel, waardoor dat je in feite meer bestendigheid gaat krijgen. En dus dit hier een paar interessante gegevens. Goed, geen goedkope techniek, hè, maar goed, ja, daar kan je in investeren als je extra hoog DVE op die manier krijgt. Hè. Je krijgt een gezuiverder product, je krijgt vrij van insecten, larven, onzuiverheden, schimmels, gaat de smakelijkheid ook verhogen. Je moet natuurlijk het product nadien nog wat koelen, hè, de details staan daar vermeld. En goed, je bekomt dan inderdaad een hogere DVE. En dat blijkt hier in deze gegevens uit proeven die zijn uitgevoerd. Dus je ziet dat je de veldbonen hier op de tweede lijn, hein, dus neem nu een keer 134 DVE per kilo droge stof voor de klassieke veldboon, door te toosten gaan we naar 184.
En dus je ziet toch wel een merkelijke stijging en komen we wel echt tot, met die getooste producten. Dit is al een eiwitcorrector. Dus, en je ziet dat de bestendigheid van het zetmeel daarmee ook wel wat gaat stijgen. En dus als je gaat toosten, dus zie je dus dat we toch al tot producten komen die interessant kunnen zijn. Dus pas op niet te veel van gaan geven, want je gaat ook dat zetmeel, het is en blijft rijk aan zetmeel. En dus men had hier in projecten 2,5 kilo dat men had, maar uit ander onderzoek, recenter onderzoek, is hier het advies om bij die 1,7 kilo per koe en per dag te blijven. Om dan uiteindelijk een positief effect te hebben op eiwitgehalte en productieparameters. GPS, hakselgraan, we hebben het al even aangehaald. Goed, daar is in de bioteelt veel ervaring over. Goed, het is een ruw voeder dat je teelt. Met niet eenvoudig om altijd natuurlijk het via NIRS, nabij infrarood, het voederwaarde in te schatten. We kunnen wel via natchemie, kunnen we wel degelijk dus het eiwitgehalte natuurlijk zeker in beeld brengen. En daar is zeker mogelijkheid om daarmee goed te gaan melken en te voederen als ruwvoeder. Dus, maar natuurlijk, pas op, daar zit ook de stengel en de graan en van het graan allemaal. Dat trekt uw vemwaarde natuurlijk naar beneden. Dat is wel een gekend fenomeen. Dus we zien daar toch nog altijd graag maïs daarnaast in de rantsoen. Dus goed, inkuilen van de rijnteelt van vuilboon. Stel nu een keer dat je hebt vuilboon geteeld en ze staan echt massaal en zelfs met een groeiregulator. Vrees je dat het volledig gaat fout lopen? Zeker in geval van rijnteelt kan die situatie die twijfel komen. En dan kan je misschien als noodmaatregel ook wel gaan hakselen. Dus wij hebben dat uitgetest binnen het LCG. En het bleek dus een opbrengst tot van 8 tot 13 ton in de polder. Droogstof mogelijk. Als je dat inkuilt, moet je daar zeker wel een kuiladitief doen. Omdat dat een product is die niet zo gemakkelijk bewaart. Als je dat vergelijkt met een maïs bijvoorbeeld. Goed, te besluiten, ik denk, ik weet niet of dat ik daar nog moet op ingaan, maar alleen gezien de tijd. En ik zou beter wat meer tijd voorzien voor de vragen, neem ik aan. Ik dank u voor de aandacht. Dus zei dat ik dat hier nog een keer kan samenvatten. Maar, Je mag zeker nog een keer besluit nog eens geven. Voorlopig heb ik geen specifieke vragen, dus ik laat je dat besluit nog geven. Oké. Dus even wat samenvatten. Belangrijk dat we dat toch even een keer mooi op een rijtje zetten, inderdaad. Dus die bijdrage tot duurzame landbouw. Ik denk dat je dit wel begrijpt. Die teeltdiversificatie, risicospreiding. Dat we dat zeker, zowel vuilbonen en droge erten, en mogen dat niet vergeten, dat zijn echt teelten van bij ons. Dus die wat de laatste decennia, meer dan decennia, op de achtergrond geraakt zijn, maar die toch hier in onze klimaatomstandigheden kunnen geteeld worden, met veel meer garanties dan dat we dat hebben, van bijvoorbeeld een soja die nieuw is en die naar veredeling en ontwikkeling toe nog in volle evolutie zit. Dus de erte is wel wat iets risicovoller, voor de duiven. Ik heb misschien dat te snel overgaan, maar we hebben nog een keer een jaar gehad dat we niets hadden van opbrengst. Het jaar 2016 zullen de meeste landbouwers herinneren met dat extreem natte voorjaar, waar we dat in combinatie met tuivenschade tot de rampzalige toestand kwamen. Dat kan een keer voorvallen. Goed, de winterteelt is zeker ook mogelijk bij de erten. Dus mits dat je geen duiven hebt, toch? En ook bij de valbonen, mits dan de correcte zaai. Die mengteelten bieden zeker perspectieven als akselgraan. Dus. En ook voor de D-grijpen oogst natuurlijk. En zelfs ook al zijn we bron voor die 1 en meermagen is ook gesitueerd. Weten dat de rijnteelt van vuilbonen en erten, die droge korrelen, droge bonen en ert, dat een evenwichtig krachtvoeder is. Dus dat je dat niet moet bekijken als een eiwitcorrector, tenzij dat je dat gaat toosten. En dat hebben we aangetoond. De toosten kan ons toch wel iets bijbrengen. Dus, maar zonder toosten is het ook een product dat je perfect kunt gaan vervoederen. Dus dat geen processing behoeft zoals we dat wel kennen bij soja. Dus soja ook toch op wijzen voor wie contracten kan vastkrijgen voor de menselijke consumptie. Stel dat je dat dan toch niet kunt oogsten voor de menselijke consumptie, dat het is te nat of en dan krijg je niet droog, maar je hebt een mooi gewas staan. Kan je het ook gaan inkuilen. Dus meer info vind je op de sites van het Landbouwcentrum Voedergewassen, Landbouwcentrum Granen, Vlaamse overheid. Want er zijn er ook wel al wat themaprojecten rond geweest. Dank voor de aandacht. En als er nog vragen zijn, vuur maar af, zou ik zeggen.